welkom bij deze nieuwe video. Een tijdje geleden zag ik dat bij Douglas een nieuw merk was gekomen. En het maakte mij zo enthousiast, want dit merk is Pat McGrath. Ik heb dit merk al zo vaak gezien in YouTube video's van Amerikaanse YouTubers. Maar het was hier niet verkrijgbaar. Dus toen het hier kwam, ik dacht, oh my god, ik moet iets hebben van dit merk. Dit is een super, super high-class merk. Het zit letterlijk in de hoogste prijskategorie die er bestaat voor überhaupt gewoon voor make-up. Maar iedereen praat er altijd zo goed over. Ik hoor heel vaak van andere merken dat als iets heel duurs is, vinden mensen het gelijk helemaal niks. Ze vinden het geld niet waard. Maar Pat McGrath werd altijd goed over gepraat, ondanks de absurd hoge prijzen. Dus het maakt me altijd nieuwsgierig van, is het dan echt zo goed? En wat is er zo goed aan? En ik wilde het gewoon heel graag zelf proberen. Dus toen ik zag dat dit merk er was, dacht ik gelijk, ik ga hier iets van bestellen. Ik ga gelijk één ding bestellen, aangezien het allemaal super duur is. En ik dacht, ik ga gewoon beginnen met een oogschaduwpaletje. Het oogschaduwpaletje die ik destijds wilde, was er toen niet. Dus ik had gewoon gewacht totdat hij op voorraad kwam. Maar ondertussen kwam er ook weer een ander paletje en dat vond ik nog mooier. Dus dat paletje heb ik gehaald en dat is ook het paletje dat we vandaag gaan reviewen. Het ziet er echt prachtig uit. Obviously heb ik het nog niet gebruikt. Vandaag is een eerste indruk video en we gaan eventjes samen met z'n allen kijken of dit oogschaduwpaletje het hoge bedrag waard is. Dus vind je het nieuw leuk? Vergeet niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze review. Oké, jongens, ik ben zo excited. Oh my god, ik ben zo benieuwd. Ik hoop echt dat ik niet mijn geld heb verspeeld. Want obviously heb ik dit paletje gewoon zelf met mijn eigen geld gekocht. Ik heb me al helemaal opgemaakt, mijn hele gezichtsmake-up. Want we gaan ons vandaag echt focussen op de ogen. Oeh, ik ga hem jullie laten zien. Ik wil hem gewoon bijna niet eens aanraken. Oh my god. Maar dit is het paletje dat ik heb gekozen. Dit is het Pat McGrath Labs Mothership 8 Artistry Palette Define Rose Touche Eyeshadow Palette. En het ziet er echt prachtig uit. Dit is hoe het binnenkwam. Dit is de verpakking. Het is echt super groot en echt super zwaar. Dit paletje is maar liefst 125 euro. 125 euro vind ik echt bijna gewoon absurd. Ik kan me niet voorstellen dat aan het einde van de video ik tegen jullie kan zeggen, dit is de 125 euro waard. Maar we gaan het gewoon proberen en we zien wel. Maar 125 euro is al veel. 100 euro is al veel. En dan heb je nog die 25 euro nog extra erbij. It's a lot. Maar alle make-up van dit merk is duur. De lipsticks zijn absurd duur. Blushes. Je hebt heel veel producten van dit merk. En alles is duur. Maar de paletjes zijn wel echt het duurst. En dit merk staat ook best wel bekend om de paletjes. En nog een leuke fun fact. De eigenaresse Pat McGrath is een donkere vrouw. Dus dit is een black-owned business. Dus mocht je black-owned businessen willen supporten, dan kun je eventueel iets halen van Pat McGrath. En ja, laten we gewoon kijken. Oh mijn god, het is dus zo vastgemaakt met zo'n soort van touwtje. Als ik jullie zeg dat dit een stukje touw ook gewoon goed aanvoelt qua kwaliteit. Oh my god, dit ziet er echt prachtig uit. Ik moet wel zeggen, dit is echt wel 125 euro kwaliteit. Alleen al qua de buitenste verpakking gewoon. Ik heb hem al opengemaakt, dus dit heb ik gedaan. Het zag er beter uit toen het binnenkwam. En je moet dan gewoon dit stukje touw zo losmaken. En dan gaat hij open. Ik wil gewoon bijna van dat engelenmuziek doen zo. Kijk. En dan is dit het paletje. Oh my god, I'm just obsessed, jongens. Ik ben hier echt zo enthousiast aan het doen. Oh my god. Hier binnenin staan ook alle kleurnamen. En dit is dan het paletje. Oh my god, het is zo groot. Het is zo zwaar, jongens. Dit paletje is oprecht echt heel erg zwaar. Het is zo helemaal zo van het glas. Ik kan ook gewoon mezelf hier echt heel goed in zien. Dus je kunt gewoon eventueel de buitenkant van dit paletje gewoon gebruiken als spiegel. Dat is ook echt ideaal. En dan hier staat gewoon hun logo en achterop niet. Het is gewoon heel mooi, basic en slim. Maar als jullie de kwaliteit zouden voelen, helaas kunnen jullie niet voelen wat ik nu voel. Dan voel je echt dat de kwaliteit van dit paletje echt amazing is. En dan als je hem openmaakt. Oh my god. Kijk eventjes hoe prachtig dit eruit ziet. Dit zijn een beetje roze-achtige kleurtjes. De spiegel hier binnen is ook mooi. Het lijkt een beetje op een diamant. Kijk, je ziet hier zo aan de buitenkant zo van die strepen. Zie je dit? Dus dat is heel mooi gedaan. Gewoon zelfs de spiegel is gewoon echt heel erg mooi. En anders dan in normale paletjes. En de kleuren zijn echt prachtig. Volgens mij krijg je maar 2 matte kleuren. Deze 2 kleuren zijn mat. En de rest is glanzend. En de kleur hier is ook een beetje zo holographic-achtig of zo. Dit is echt een beetje een hele aparte kleur. Als je niet houdt van glanzende kleuren, is dit al niet het paletje voor jou. Want bijna elke kleur is glanzend. En het ziet er echt allemaal zo mooi uit. Vooral deze kleur hier. Deze kleur hier shift een beetje van paars naar groen. Zie je dit? Kijk, nou lijkt hij groen en nou paars. Zie je dat? Het verandert zo van kleur. Ik ben echt helemaal obsessed hiermee. Voor 125 euro verwacht ik echt dat vandaag
alles perfect gaat zijn aan het paletje. Ik wil letterlijk perfectie zien. En als er ook maar één dingetje is waar ik niet happy mee ben, vind ik dan gelijk niet meer de prijs waard. Want voor zo'n prijs moet je ook echt gewoon perfecte paletjes maken. Ik moet al wel zeggen, qua verpakking is het al wel gewoon een 125 euro verpakking. Want het is echt super chic, super mooi. Het is echt gewoon een beetje een experience om dit paletje te unboxen. Dus dat vind ik echt al toppie gedaan. Ik ga ook eventjes alle kleuren swatchen. Dat doe ik normaal niet, maar nou ga ik dat wel doen. Want voor deze prijs, jongens, nogmaals, wil ik gewoon dat alles goed is. Nou jongens, dit zijn dan de swatches. De kleuren voelden echt geweldig aan. Heel creamy, heel boterachtig. Zowel de matte als de glanzende kleuren. Er zit ook echt heel veel glitter in de glanzende kleuren. Ze glanzen echt extreem. I love it. De swatches zijn echt amazing. En ik denk echt dat deze kleuren echt geweldig gaan zijn. Oké jongens, dan is het tijd om met dit paletje te gaan werken. Oh my god, ik heb letterlijk nog geen enkel persoon ever gezien die ook maar een slecht woordje had te zeggen over Pat McGrath make-up. Dus ik ben heel erg benieuwd en ik hoop gewoon dat ik het ook heel fijn ga vinden. Tot nu toe ben ik heel enthousiast. De swatches waren ook echt prachtig. Dus ja, laten we gewoon een leuke look maken. Laten we even inzoomen op de ogen. Oké, jongens, ik heb net besloten dat ik twee ooglooks ging maken. Was ik eigenlijk niet van plan. Ik wilde gewoon één ooglook maken, maar ik dacht ja, het is misschien leuker voor jullie als ik twee looks maak. Dan heb je weer een beetje inspiratie mocht je dit paletje kopen. Of als je hem al hebt, dan heb je weer een beetje inspiratie. Als er iemand hier is van jullie die al een Pat McGrath oogschaduw paletje heeft, laat ons ook eventjes beneden in de reacties weten wat jij van het paletje vindt, want ik ben echt heel erg benieuwd wat iedereen van al deze super dure make-up vindt. Ik ga als eerste beginnen met deze matte kleur hier. En ik ga beginnen met het rechteroog. Ik maak bij allebei de ogen dezelfde soort make-up look, maar ik gebruik andere kleuren. Die kleur breng ik aan met mijn Zoeva 228 Fluffy Quads en die breng ik gewoon zo aan in mijn hele arcaarboog. Wauw, dit is echt een hele mooie kleur. Ik heb al geprimed met concealer, dus dat hoefde ik ook niet meer te doen. Dan ga ik in met deze beetje donkere bordeaux paarse kleur. Die breng ik aan met deze platte fluffy kwast van Zoeva nummer 227. En die ga ik hier indrukken in de buitenste hoeken en dan ga ik de buitenste hoek donker maken. Ook dit is echt weer een prachtige kleur. Oké jongens, nou dit waren dan basically de twee matte kleuren in het paletje. Echt, ja, ik ben echt obsessed. Ze brengen echt letterlijk aan als boter. Gewoon boter jongens, echt. Het is zo zacht, het is zo smooth. Echt, ik hoef bijna niet eens te blenden. En het blendt al gewoon automatisch, gewoon alsof het gewoon een leven heeft van zichzelf. Het is super mooi gepigmenteerd. De kleur die je ziet in het paletje is ook echt de kleur die je ziet op je ooglid. Want dat is ook niet altijd het geval. Echt amazing. Ik heb denk ik geen enkel ander paletje ooit gehad waarbij de matte kleur zo goed en makkelijk blenden. Echt waar. Oh my god. Oké, ik ben echt helemaal in shock. En dan ga ik natuurlijk deze prachtige kleur in het paletje gebruiken. De holographic kleur die af en toe groen is en af en toe paars. Ik ga die gewoon aanbrengen met mijn vinger. Oh, het voelt zo zacht aan. Konden jullie maar voelen. En dit breng ik gewoon zo aan op mijn ooglid. Wauw, ik ben echt obsessed. Ik ben echt gewoon, ja, ik kan mijn blijdschap op dit moment niet eens gewoon verwoorden. Ik ben zo blij. Vooral als je een bedrag van 125 euro betaalt, ben je gewoon echt heel bang dat je echt gewoon je geld verspilt en het echt helemaal niks gaat zijn. Dus ik was een beetje zenuwachtig. Maar ik denk dat ook ik deze paletjes echt gewoon amazing ga vinden. Jongens, dit is zo'n aparte kleur. Kijk, het is gewoon alsof ik nou een paarse en een groene kleur naast elkaar heb gedaan. Zie je dat? Er komt echt zoveel pigment vanaf. Ik merk aan mezelf dat ik heel daar automatisch heel veel product wil pakken en er een aantal keer in wil gaan. Maar dat hoeft helemaal niet. Na één keer is het al gewoon genoeg. Maar ik ben gewoon gewend van normale paletjes dat je er echt wel een aantal keer in moet gaan om echt zo'n heftige glow te krijgen. Maar dan denk ik bij mezelf van het hoeft helemaal niet. Het is al gewoon helemaal heftig. Het pakt ook echt veel op mijn vinger. Dus je hoeft letterlijk maar één keer in te gaan en je hebt al gewoon echt genoeg. Dan pak ik weer deze donkere matte kleur. En dan ga ik die hier een beetje inblenden met die glanzende kleur. En dan ga ik beide matte kleuren ook aanbrengen op de onderste wimperrand. Dan pak ik deze lichte glanzende kleur. Oh mijn god, ik ben er helemaal met mijn vinger in gegaan. En die kleur breng ik dan zo aan hier in de binnenste ooghoek. Er is ook gewoon letterlijk nul fallout. Zie je dit? De glanzende kleur was ook best wel plakkerig. Het plakte echt goed aan mijn vinger en ook weer goed aan mijn ooglid. Dus het is helemaal niet poederig of korrelig of whatever. Kijk even hoe mooi, jongens. Dit is echt, ja, echt wauw gewoon. Oké, ik ga nou eventjes ophouden. We gaan nou beginnen aan het andere oog. Er zijn maar twee matte kleuren, dus ik breng ook weer gewoon die twee matte kleuren aan in mijn arcaarboog. Ik begin weer eerst met deze iets lichtere kleur. En in de buitenste hoek ga ik dan ook weer deze kleur aanbrengen.
Ik heb heel eventjes gewoon voor de grap opgezocht waarom Pat McGrath zo duur is. En het is gewoon om de, ja, de basic reasons. Omdat gewoon de verpakkingen zijn heel duur, worden gemaakt van duur materiaal. De ingrediënten in de poeders zijn heel erg duur. De poeders worden ook beter gemalen, zeg maar. Waardoor ze niet meer zo poederig zijn en gewoon goed en smooth aanbrengen. Dat merk ik ook echt. Vooral die matte kleuren brengen echt belachelijk smooth aan. En dat kost allemaal meer. En natuurlijk betaal je ook een beetje extra gewoon voor de naam. Pat McGrath is een hele bekende make-up artist. Dus je betaalt ook een beetje voor de naam. Zoals je ook een beetje, zeg maar, extra betaalt voor merkkleding. Je betaalt gewoon ook een beetje omdat het Chanel is. Gewoon puur voor de naam en dat soort dingen. En dit is ook een beetje, zeg maar, de merkkleding onder de make-up. Het is een beetje merkmake-up. Dus je betaalt ook een klein beetje nog voor de naam. Oké, welke kleur ga ik nu gebruiken? Oh my god. Ik denk dat ik voor goud ga. Ik ga deze felgele gouden kleur aanbrengen. Kijk hoeveel kleur het gewoon oppakt in één keer. Dat is echt amazing. Kijk dan jongens. Oh my god. Wauw, ook deze kleur is weer super mooi. Ik denk wel dat ik hier nog een kleur ga aanbrengen. Ik wil ook deze lichte glanzende kleur gaan aanbrengen. Die kleur breng ik aan met een kwast. Kunnen we ook gelijk zien hoe de kleuren oppakken met een kwast. En die kleur ga ik dan zo hier binnen aanbrengen in een soort van cut crease lijn op die andere kleur. En dan weer die donkere matte kleur een beetje inblenden met de glanzende kleuren. De glanzende kleur pakte ook prima op met de kwast, dus dat is top. En dan pak ik ook weer deze lichte glanzende kleur. En die breng ik dan hier ook aan in de binnenste ooghoek. Nou jongens, kijk ook even weer dit hoe mooi. Ik moet zeggen, op beeld is het allemaal nog minder mooi en heftig dan in het echt. In het echt is het nog glitteriger, nog heftiger. Het is echt super mooi. En kijk ook hoe mooi die matte kleuren zijn geblend. Het kost me echt bijna geen moeite. I love it. Oké, ik heb even snel nep wimpers opgedaan. Dit zijn de Foamy TL4 wimpers van Tati Lashes. En dit zijn dan beide ooglooks met wimpers op. Gewoon helemaal klaar. En ook een beetje mascara om de onderste wimpers. Welke look vind jij het mooiste? Laat het me weten beneden in de reactie. De beetje meer holo-achtige donkere kant. Of de meer lichtere gouden kant. Let me know beneden. Ik vind ze echt allebei mooi. Dit zijn beide looks die ik zou dragen. En er zijn nog een heleboel andere glanzende kleuren die je kunt gebruiken. Je kunt ook echt een prachtige roze look maken. En een prachtige beetje bronzy-bruine look. En dat soort dingen. Dus je kunt hier echt best wel veel looks mee maken. En het ging echt super goed. Dus dit zijn beide ooglooks helemaal. Oké, het enige wat ik nog moet doen is lipstick. Ik ga gewoon voor iets nudes. Ik ga voor deze Shine Loud Lip Gloss van NYX Cosmetics in de kleur Global Citizen. Oké, nou dan zijn we helemaal klaar. Ik ben helemaal opgemaakt. Nou jongens, ging dit goed of ging dit goed? I love dit paletje. Ik ben zo blij dat ik dit paletje heb. I love it. Ik vind beide ooglooks zo mooi. Mijn fave kant is de rechterkant, omdat ik het gewoon heel mooi vind dat het lijkt alsof ik twee kleuren op heb. Maar ik vind de andere kant ook heel erg mooi. Maar dan nu de ultieme vraag. Vind ik dit paletje €125 waard? Ik ga jullie eerlijk zeggen, dit is het beste paletje by far die ik ooit heb getest. En ik doe al make-up voor jaren. Dit is echt, echt het beste paletje ever gewoon. Het is echt geweldig. Ik zocht perfectie en ik denk ook echt dat ik die heb gevonden. Vind ik het €125 waard? Ja, jongens, there are people over here dying. Kim, there's people that are dying. Ik ga gewoon geen paletje van €125 aanraden. Dat ga ik gewoon niet doen. €125 kan gewoon een gezin een maand boodschappen mee doen. Maar je krijgt wel waar voor je geld. Het is niet dat je €125 betaalt en een crappy paletje krijgt. Je krijgt wel echt het beste paletje die ik ooit heb getest. Dus mocht je het geld ervoor hebben, mocht je een extra €125 ergens hebben liggen, of ben jij gewoon echt een make-up fanaat en vind jij het gewoon wel echt waard, dan zou ik zeggen, doe het, koop het. Er zijn ook nog een heleboel andere varianten, mochten deze kleuren je toch niet helemaal aanspreken. Ik hou van dit soort beetje roze kleuren, daarom heb ik dit paletje gekocht, maar er is ook een heel mooi bronzy paletje die ik in eerste instantie wilde kopen, en nog een heleboel andere kleuren, dus bekijk gewoon eventjes wat het mooiste lijkt voor jou. Maar ook ik heb echt niks slechts te zeggen over dit paletje. Het is echt, echt fantastisch. En dit heeft me nou ook heel erg benieuwd gemaakt naar de rest van de producten. Dus ik ga denk ik ook nog een lipstick kopen, een blush en gewoon, ik weet even uit mijn hoofd niet wat ze nog meer hebben, maar ik denk dat ik nog wel een aantal andere producten zou willen aanschaffen. Maar ik ben dus echt heel erg enthousiast over dit paletje en I love it. Het is echt geweldig gegaan. En dit wordt echt een van de paletjes die ik echt gewoon op een daily basis gewoon ga gebruiken. I love it. Laat me eventjes beneden weten in de reacties of jullie een paletje zouden kopen van
125 euro. Ik ben heel erg benieuwd. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog twee video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel te zien bij mijn volgende video. Doei doei!